Ja, nog eventjes. Ja, nog even. Pas op, even, ja, erom. Ik ben Klaas-Arie Beks, ik ben zo'n 60 jaar en ik ben ook vrijwilliger op het TX-33. Een 100 jaar oud visserskip dat bouwd is in Makkum op scheepswerf De Hoop. En wij zullen nu met gasten en dat vind ik hartstikke leuk. Ik vind dit skip zo mooi, dat hout en die bruine zielerij. En nou met dit waar, eventjes wat roegte. En nog eentje, Martin. Oh, dat gaat mooi. Ja, ik heb echt een jeugdherinnering aan dit skip. Want ik heb 40 jaar geleden, mijn vriend, toen ik studeerde in Nijmegen, had ik de Verre West. Nou, en dan mag ik echt graag vertellen over de functie van dit skip. Zo, een scootje is een vrachtskip, maar dit is een visserskip. En wat altijd zo leuk is, hier nog 100 jaar geleden, hier zijn nog geen koelkasten, maar dan leggen ze de vis in de visbun. En dat zit hieronder, daar zit water in. En die had gaten, zodat het water erin streamt van boeten en dan bloedt de vis vaarsk. Omdat ze bij de visafslag winnen. En ik kan me vaststellen dat studenten daar ook wat bier in koud houden kennen, of niet? Dat dienen wij 40 jaar geleden. Dan hier weer de eerste 2 kratjes van gebroek hier weer hierin. Lekker koud. Lekker koud. Twee weken lang hebben wij hier met al van mensen gesleept. Zo. Daar zitten we weer even in het verander. Nog een plakje? Ja, hier zit het altijd gezellig. Het is wel smoek als het mij zien 12 hier zit, ja? Ja, ik kan me voorstellen, net zo'n heel soort romte. Nee, ik kan maar amper zo bij een oor zitten. En wat wie dat van groep mensen? Nou, dat waren gewoon vrienden van mij. En wij zijn 2 weken op Futwest naar Denemarken, Bornholm en Zweden. En dat was geweldig. Ja, en wat is het meeste bijbelen van die reis? Het beste bijbelen is, wij moesten 's nachts 24 uur te varen van Zweden naar ten zuiden van Kopenhagen. En ik was skipper de nachts van 12 om 4 uur, alleen nog mijn kompasje. En toen werd het licht en toen zagen wij de hege witte kliffen ten zuiden van Kopenhagen, Meunsklint heet dat er. En dat is een beetje als de kliffen van Dover. En daar weer de ochtendzinnen zie je het daarop. Nou, dat weer zo geweldig. Dat is me altijd bijbleven. En je slipt je hem dus? Ja, wij slitten mij dus 12 jaar. Dat meurde behoorlijk aan het eind van de 2 weken. Maar we konden krijgen, er zit redelijk wat platje. Hier achterin, daarachter en in het varonder komen we mij dus achten te lanen. En moesten we wel eens even niet in spuien? Ik ga zelf spuit van Bornholm naar Zweden, want dat weer windkracht 6. En ik zie het varonder, nou, en ik waard helemaal weer terug het wetter. Op het wetter weer verschrikkelijk. De zaagste horizon van onder 3 meter naar beneden, 4 meter omheen. Oh, dat weer verschrikkelijk. En dat waarde maar wel 6 uur lang. En ik ging naar het varonder hier in deze kooi. En de kamer hier naar beneden. En die ging daar een aai te bakken met siepels. Nou, ik kon wel de door uitsmieten en het wetter in. Zo verschrikkelijk weer dat. Ja, waarom? Toen ik 4 jaar geleden voor het eerst weer op dit schip kwam, ik rookte exact dat hout en dat tar en zo. En dat bleef altijd bij. Dat is raar, maar dat roept direct de herinnering van 40 jaar geleden op.